Van de nummers wel, nou ik denk. Dat was net helemaal nooit. Nee, ik mag het klaar. Kijk hier, dit zit spelen, dat mag weet je nog? Schoentjes gekocht aan de overkant? Ja, dat is mooi, zie je. Wil ik een stok mevrouw nog? Wil ik een stok mevrouw nog? Opgelopen. We zijn allemaal geweest. Dan gaan Ja, ik zag alle over van 60 minuten geleden in huis. ja, ik wil wel graag. Achter, terug op. Dingen voor kleren, voor kinderen en kleedkasten. Waar is nou de... Ja, zo is het. Bijna 70 in de Dan moet verder kijken. Dan moet verder kijken naar de volgende. Ja, ik wil dan nog zo uitstappen. Ja, dus dat is eigenlijk van mij. Het stond onderaan. Dit zo leuk gaan we terug. Nee, Salborgo. Nee, zo is het niet. Kijk, hier is de brug. 3, 4. Die gaan we straks ook, hè? Ga nog bij staan fietsen. Dan op die touw. Dus de rechtsaf gaan. Daar moeten ze ook even... Mag ik hier zo uitstellen? Ja, zo krijg ik zo'n ding mee. Dus het eruit komt. Nou, ik weet niet of ze wel even zijn. Ja, je moet dat. Ja. Zie. Uitstappen.